We beginnen met het uitlijnen van 1/4 van de fringe met de gel polish nummer 17 die we vervolgens inkleuren. We harden 30 seconden uit onder de lamp. De rest van de fringe kleuren we in met gel polish nummer 18 en ook deze harden we 30 seconden uit onder de lamp. Met gel polish nummer 12 tekenen we een rechte verticale lijn in het midden van de nagel. Na het uitharden beginnen we met het tekenen van een hartje onder deze lijn. Dit doen we door 2 puntjes te tekenen op de curves van het hartje en maken van hieruit een driehoek. We kleuren ons hartje in en passen de vorm aan. Teken een tweede hartje en hard 30 seconden uit. Breng een witte schaduw aan op de beide hartjes voor een glossy effect en hard de nagel nogmaals 30 seconden uit. Breng vervolgens de topcoat aan en ons design is klaar.